Hey, hallo allemaal. Vandaag weer een eerste indruk slash inspiratie video. Ik heb namelijk textielstiften gekocht bij The Action. En ik vond het wel heel leuk om die samen met jullie op video uit te proberen. Ik heb twee setjes gekocht, de neon set en de gewone set. En ik heb daar een aantal leuke dingetjes mee gemaakt. En die ga ik nu aan je laten zien. Om te bewerken met de stiften heb ik wat spulletjes bij elkaar gezocht. Ik kocht bij de Xenos een canvas tas en twee portemonneetjes. En ik vond nog wat oude shirtjes en zo en stofjes en kussenhoesjes waar ik iets mee kon doen. Dus ik heb genoeg om te bewerken. In deze video laat ik maar drie dingen zien, maar het is alsnog leuke inspiratie. Hier laat ik je zien welke twee setjes ik heb. Ze zijn dus van de Action. En eigenlijk zitten in allebei dezelfde kleuren. Maar dan de ene gewoon wat donkerder en in die andere wat lichter. En op de verpakking staat eigenlijk vrij weinig. Behalve dat je na het aanbrengen je moet strijken. Zodat het er goed op blijft zitten. Maar voor de rest staat er eigenlijk niks op. Of ja, je kan het wassen tot en met 40 graden. En verder moet je het zelf maar uitzoeken. Dus er staat niet op welke stoffen het kan en zo. Dus dat moet je allemaal zelf een beetje uitvogelen. Ik begin met een van de canvas etuietjes van de Xenos. En hierop ga ik een leuk patroontje maken met zwart. Dus allemaal stipjes eigenlijk. Gewoon kleine stipjes, grote stipjes, allemaal stipjes. Vervolgens ga ik aan de slag met het kussenhoesje. En bij het kussenhoesje heb ik eventjes A4 papier ertussen gelegd. Zodat het niet zou doordrukken. Ik wist niet of dat zou gebeuren. Uiteindelijk denk ik niet dat dat zou zijn gebeurd. Maar ja, voor de zekerheid. Daarmee heb ik weer met zwart heb ik lijntjes getrekt op het kussen. En daarna heb ik deze met allerlei kleurtjes stipjes en driehoekjes en allemaal figuurtjes heb ik erop gezet. Ik denk dat ik gewoon met zwart of één of twee kleuren mooier had gevonden. Maar ik wil even testen of alle kleurtjes het goed deden. En of bijvoorbeeld de neon beter was dan de regular. Maar ja, eigenlijk doen alle stiften het goed. Dus het is maar net ja, wat voor kleurtje je graag wilt. En uiteindelijk heb je dan een heel leuk kussentje met allemaal figuurtjes. En als laatste heb ik een shirtje versierd. Ik had deze soort van schablonen van de Action ook. Het leek me wel leuk om dat op een shirt te maken. Dus dat heb ik geprobeerd. Ik heb deze gekozen met smile en een fototoestel erop. Vond ik wel heel leuk. En ik heb met zwart heb ik hem overgetrokken. En daarna heb ik hem ingekleurd met allerlei kleurtjes. Het is een beetje een zo'n soort tie-dye effect geworden. Ik vind het wel heel erg leuk. Ook ja, om bijvoorbeeld samen met je vriendinnen te maken. Voor wanneer je, weet ik het, naar een festival of zo gaat. Dat je allemaal je eigen shirt maakt. Dus ja, dat waren ze. Het etuietje, het t-shirt, het kussentje. Ik vind ze allemaal super leuk geworden. Het etuietje is zeker weten mijn favoriet. Laat in de reacties weten wat jouw favoriet is. Dus ik hoop dat je de video leuk vond. Als je hem leuk vond, doe een duimpje omhoog. En laat in de reacties zeker weten wat jij met deze textielstiften zou doen. Wat je ermee zou maken. En als je vaker video's van mij wilt zien, dan kun je je abonneren op mijn YouTube kanaal. En ja, dan zie ik je weer bij de volgende video. Bedankt voor het kijken. Doei!